We staan hier bij Jera On Air, de 24e editie alweer. Dit tweedaagse festival is gericht op punk, rock en metalcore. Nou, ik sta hier ondertussen met Anja van de organisatie. Anja, vertel even over de ellende die hier gisteren heeft plaatsgevonden. Ja, het was echt heel bizar. Er was ineens een ontzettend grote onweersbui met echt hagelstenen zo groot als tennisballen, bijna wel. En iedereen van de organisatie en van de opbouwploeg hebben we in veiligheid gebracht, want het ging echt ontzettend tekeer hier. En na 2 keer 20 minuten storm zijn een paar mensen de schade op gaan maken van hoe staat het terrein erbij. Je kon er letterlijk zwemmen. Alle kleine tentjes, behalve main en second, was niet heel veel meer van over. Dus vannacht was er echt flinke paniek bij de organisatie. Vannacht is er een Facebook post geplaatst van jongens, wij zitten in paniek, wij zitten met de handen in het haar. Wij beginnen vannacht om 5 uur met bouwen. Als er iemand zin heeft en tijd heeft, dan mogen jullie komen helpen. En vanmorgen om 5 uur, jij wel hoor, de vrijwilligers waren paraat. Alle boeren uit de omgeving hebben alle pompen, alle giertonnen, alles uit de kast getrokken. Er is zelfs een poging gedaan om het leger in te schakelen, is uiteindelijk niet nodig gebleken. We hebben met man en macht het terrein leeggepompt van water, alle tenten opgebouwd, alles hersteld. En het is gelukt, want we zijn hier gewoon aan het draaien op geplande tijd. En volgens mij is het hartstikke tof. Dus, Het terrein lag er nog bezopen bij. Maar dit mocht de pret niet drukken voor deze festivalgangers die hier juist gebruik van maakten. Ja, wat ik het mooiste vind inderdaad, en dat zei je net zelf ook al even. Je hebt zo'n leuke doelgroep hier die daar gewoon plezier van maken. Ja, ik ben zelf hier niet zo heel veel geweest, maar ik hoor inderdaad dat er op krokodillen buik geschoven wordt. En deze doelgroep vinden het niet zo heel erg om een beetje onder de modder te komen. Het is zelfs een leuk gezicht. De band zeggen ook, er is een moshpit met modder. Zo hoort het te zijn. Dus volgens mij is de sfeer echt top. En zijn wij heel blij dat wij met zoveel ontzettend lieve vrijwilligers dit hebben kunnen neerzetten. Zo. Jera On Air had weer een mooie line-up staan. De bandjes die hier spelen gooien zichzelf nogal eens graag in het publiek. Oftewel stage diving. En waar stage diven normaal eigenlijk verboden is op festivals, hebben ze er hier een item van gemaakt. That was good, but you could do better. Corners alive, with the product that's in our right. Corners alive, what is it? Will our souls survive? Over